In 1883 vergeet de volslijne viskersvloot van Peersens Moddergat in de zwierenstwarm. 83 malie en jongens komen daarbij om. In de dagen daarna zamelt Friesland geld in voor de achterbleune widowen en wezen. Documentairemaker Johan de Graaf vond een muziekstuk dat speciaal voor deze inzameling componeerd is. Zond die tijd is het nooit weer spelen. Hij wil bezieken dat het stuk opnieuw uitvierd worden kan. Een vreselijk onheil heeft het vissersdorp Peersens en Moddergat getroffen. Van de 22 schepen die uitzeilden zijn slechts 5 teruggekeerd. De overige 17 zijn in de storm van de nacht met de gehele bemanning vergaan. 83 mannen, waarvan 50 hoofden van huisgezinnen, kwamen in de golven om. Bijna 200 weduwen en kinderen hebben echtgenoot, vader, broers of zonen, allen kostwinners, verloren. Wie is in staat de jammer en de ellende te beschrijven? Toch kan het lot van hen enigszins verzacht worden door het dreigend gevaar van honger en gebrek van hen af te wennen. De liefdadigheid van onze landgenoten is dikwijls, doch nooit tevergeefs ingeroepen. Zou de hulp geweigerd worden bij deze ontzettende ramp? Dat is toch onmogelijk te verwachten. Oer de viskersramp is een soort skreun. Onder oren toch de ljouwte kranten. Het is in het archief van deze kranten dat ik bij tafel een berichtje kom oer een muziekstuk. Skreun van de widowen en wezen van de ramp. Arme vissers, heet het. Van de hoorn van een zekere Maurice Hageman. Neffens het krantenstuk in die tijd een bekend muzikus. Ik word nieuwsgierig. Wat voor man wie die Hageman is? En zou het lied nog ergens te vinden wezen? En als het er nog is, hoe zou het klinken? Het wordt een lange ziektocht, maar bij eindje besluit krijg ik bied bij het Muziekinstituut in Den Haag. Het Nederlands Muziekinstituut is een instituut voor het muzikaal erfgoed. Het instituut heeft een grootte van 4 kilometer. Dat betekent 4 kilometer boekenplanken achter elkaar. Nou, dat is die collectie. En de helft daarvan zijn archieven van Nederlandse componisten of van Nederlandse uitvoerend muzici. Wij zijn het geheugen van muzicerend en componerend Nederland. Hier moet hij liggen, dat muziekstuk? Ja, dit zijn allemaal collecties bladmuziek. En van Maurice Hageman hebben wij geen archief, waar alles bij elkaar zit. Maar die stukken die er van hem zijn, die zijn dan in allerlei collecties bij ons terug te vinden. Nou, en hier, even kijken hoor, dit is het goede nummer. Hier moet dat stuk in zitten. Was hij niet zo'n groot componist dan, dat hij een eigen kast heeft? Nou, dat heeft er eigenlijk meer mee te maken dat er geen documenten van hem integraal, zeg maar, als zijn persoonlijk archief zijn bewaard. Dus dat zegt verder niet zoveel over of hij nou van grote betekenis is geweest. Nou, we gaan kijken. Dit is het stuk, ja. Arme vissers, 1883. Nou, het begin is natuurlijk al prachtig. De golfslag kust het brede strand. En van het land staart menig oog zo droef en strak op het watervlak. Als ik dit lied zie, dan denk ik, dat bevestigt eigenlijk mijn idee van Hageman. Die kan alles. Hè. Hij was een goede organist, een pianist, een dirigent en weet ik wat. En hij componeerde dus ook. En hij weet dan een mooie smartlap te schrijven. Dat is eigenlijk een beetje de conclusie. Maar geen klassiek
topstuk. Absoluut niet. Nee, het is niet. Je kunt het niet vergelijken met de Duitse of met de liedkunst uit die tijd. En dat is ook niet fair. Want die man schrijft een stuk omdat hij begaan is met de slachtoffers van die ramp en nabestaanden. Dus die zal vanuit medeleven hebben gedacht, ik ga daar iets voor doen. Nou, en dat is dan dit lied geworden uiteindelijk. Ik denk als je daar woont, als je dus, laat ik maar zeggen, een beetje een band hebt met die ramp, hoe gek dat misschien ook mag klinken, dat het je wel wat doet. Ja, het is op zijn minst hartverwarmend dat zo'n muzikus zich daarvoor heeft ingezet. Het muziekstuk bestaat dus. Zo'n pagina's om muziek en tekst, een kruising van een smartlap en een klassiek stuk. Het had 130 jaar onder het stoflijm. Wat zou het toch geweldig wezen om dat nog eens op een nijuur te vieren. De naam Gerrit Breedler zit mij in het zin. Een kunstenaar uit de buurt die al jeder muziek over de ramp maken had. Ik vreeg je hem en zijn vrienden of ze het op spelen willen. Ja, Peter en Clara zijn beide eigenlijk componisten. Ik ben beide een pianist en Peter is ook accordeonist. Zij arrangeren en componeren trouwens ook een heel soort. En we hebben ook wel grote projecten, dan ben ik met hun. Zij doen ook koorarrangementen of braasarrangementen, dus ik ken alle kanten met hun uit. Dus het is echt fantastisch leuk om die met zulke mensen te werken. Dit stuk is een stuk wat skreun is 130 jaar verlien. En dat is skreun om de widowen en de wezen van Peerses Moddergat na de grote ramp in maart van 1983 op een of andere manier financieel enigszins te ondersteunen. Een soort benefiet. Het is een vergeten stuk, het is nooit recenseerd, het is opgevierd in de harmonie. In een soort liederenrecital, denk ik. Ik weet niet precies wat dat toen via de song is. En de opbrengst daarvan ging dan naar... Ja, naar de widowen, de widow en de wezen in Peerses Moddergat. En, want ja, het is natuurlijk ook zo, die leur die weer in één keer net alleen nog hun kerels kwijt, maar ook hun inkomen. Zie, het is wel heel mooi, dat het is een hele complete partij. Het ontwikkelt zich wel. Ja. Snel is dat net Jan-Peter? Ja, nou ja. ik denk ja. Het ziet er goed Ga je uit. nog je zang? Ja, het ziet er goed uit. Kan je dat zonder bril lezen? Ja, min of meer. Maar het is in ieder geval 3 tegen 2, Clara. Ja. Als jij dat straks even speelt. Ja. Ja. Dat is weer een Cis Ice. D. Ice B. En dit is een E, denk ik Dus dan. denk ik ook een E. En dan krijg je dan, dit is dan weer een G-akkoord. Ja. Denk op zo'n stapje. Zullen we even jaren wat het jouwt. Nou, ik ben heel benieuwd. De magie van dat lied en dat het 130 hier in staflijn had, is heel bijzonder. En het is een heel vakkundige componist. Maar al die mensen die het toen jat hadden, die ben nou deer. En in die zin is dat lied eigenlijk een beetje mijstomen met de herinneringen van die mensen. Dus ik ben heel benieuwd in hoeverre dat mensen in Peers is daar nog iets hoe weten überhaupt. Ja. Fijne saxofoon erbij. Ja, ik vind het fantastisch leuk. En er zit een enorme... En die ga ik even een paar dingen die in. Ik denk van, er zit een enorme power en passie zit er wel in. En die teleurgang van iets, maar ik het wijwurnis en zee en
in de leeske van het water verdwijnen. Daar zit natuurlijk een geweldig literaire kracht in. Dus ik denk wel, ik moet er even mee aan de gang, maar ik zal het waarschijnlijk ook in het Fries koers zetten, omdat ik toch denk dat het mooier is. De muzikanten zijn enthousiast en zullen onderzoeken of een opviering in een Joerdijsk arrangement mogelijk is. Ik vreeg me af waarom het ijs nooit vaker spelen is dan die ene keer in 1883 en wat er worden is van die Maurice Hageman. Ik doe dieper in het leven van deze muzikus. Het docht blijken dat er binnen waard in Zutphen in 1829. Zijn opleiding krijgt er aan het conservatorium van Brussel en hij wint verskate prijzen. In 1854 werd het Hageman met zijn eerste vrouw in Grains. Daar zit hij onder basis van wat later het Noord-Nederlands Orkest wordt. Maar na 3 jaar gaat het mis met zijn carrière in de stad. Hij krijgt spul met het publiek dat nogal rumoerig is en hem stoort onder het spelen. Hij neemt ontslag en verhuist het naar Batavia. Maar na het 10 jaar versteert zijn vrouw een cholera. Hageman besluit daarop waarom te gaan naar Europa. Daar stort hij hem op het muzikale leven in Ljouwert. Hier, onder Sint-Jacobstraat 34 in Ljouwert, wennet Maurice Hageman met zijn tweede vrouw, een jongeres onder het Koninklijke Hof en 2 benen, Felix en Richard. Het is in dit huis dat er het nijs van de fiscusramp jet. Er wordt een soort jild inzamelen van de nijbesteden van de ramp. Maurice wil ook helpen en schreeuwt het lied Arme Vissers. Het had drama geweest. Dat was wel opregend. Zoveel weet die vrouw, 64 in 1,8 en 120 ben je geen huid meer. We hebben zo vroeger het hele dorp jammeren. Ja. Maar ik ging naar Zeta. Het was prachtig mooi waar. De Snijders kwamen met Sjerken, maar de jas uit. En toen ben ik nachts vertrokken. Achter Barkem, zo'n oren ziel, op Barkem. 4 voor de DT, 15 maart. 4 maart. En toen ben ik net door de storm gevallen. En toen had ik de hele nacht skadel aan de Friese zeegaarden komen. En dan kwamen we op afgrond ta. Want dan zie ik bulten water van 8 meter heen. Dus die schip, die kreeg zoveel van de gong van achter en ging ze oerkapen door de zijde. Wij gaan het goed mooi maken. Door de jongens zijn die het mooi maken. Toen wij jong en die weer oud, die vertellen het dus. Dat wie mijn oud omke, die strijdt in de hemel. Maar Gerenbas lust je er net op, want jullie hadden laten het schip halen. Die had 22 uur op een keer het schip zetten, op Schiermen de Kool. En dan kwamen jongens op stroom, en de heerd wordt, en dan hadden ze hem uithalen meer dingen als levend. En hoe die man het uithouden in het koude water, dat schreef ik nooit bij die, meer dan 20 uur dan is het hier. Want leeft dat soms. En toen het thuis komt, en 4 weken later uit de wijnzijde ging, maar een oorskip, dat restaureert weer. En dat ding een streek achter Schiermen de Kool, hier is zijn broer in het net. Dat de jong was teleur. En toen de eerste aan de wal komt, het eerste festival, doe het de bekend maken. Maar waar ben ze dan gong? Ja, ze moesten vertjeien. En heel went in de stel en mooi waar. De wind ging weer brengen. Dus die moesten op Dolroos, ja. Zag je hier daar? Ja. Op de gokken ben ze hier. Ja, omdat het mooi waar was. En jongvolk, een soort jongvolk. Varen daaruit. Vroeger zijn ze meer naar de lucht en nu zijn ze meer op de telefoon. En dan gaat het altijd te doen met de elementen.
Die kist anders kaarten en die kist ook oorskaarten. Ja, je hoort erbij natuurlijk een scala van communicatiemiddelen wat betreft het waar. We werden het heel vier van de voren en ja, wij zijn meestal een beetje in de buurt hier. Daar ben ik gauw een haven in of dat maar. Daar kan ik net om uitpraten natuurlijk. Maar als je doorheen ze maar geen middelen, maar zulke soort middelen dan. Dus dat moest puur van, nou ja, hoe schaart bediend, hoe je de wind. Mijn paken tieren schreeuwers, mijn huid zien huid. Die zien beide omkes als ik het goed heb. De specialist die corrigeert mij, maar die ben daarbij bleun. Dat is verschrikkelijk. Dat kist hij eigenlijk, als dat net mij maken, dan kist hij dat net. Dan kist er eigenlijk net goed besef van uitzien. Dat is natuurlijk zeer ingrijpend in zo'n lietse gemeenschap. Zullen we een helgie hier? Denk je op het vuurboord net op die aangestak? Vroeger is de stielman op houten schepen en nu houten man op stielen schepen. Maar dan zal ik wel behouden hier dat ik. Ja. Kom. Gerrit Breedler is een geassimileerde Frieske allochtoon. Mijn roots is in Enschede, ik kan ook gewoon plat praten. Maar ik heb een Frieske mem en een Twentse heid. Ik ben dus ook een beetje. En ik ben in Enschede, Hek en Tijn. En vanuit Enschede naar Friesland te zien als band wie voor mij, dat wie voor mij eigenlijk het loon wat ik thuis had. En wij ben er letterlijk heen, wie ben je heen gegaan toen ik hier 15 wie. Ik had een opleiding als schilder, van schilderijen. Maar ja, dat wordt heel vaak heel. Van wat ken die Breedler wordt, maar dat is allemaal flauwekul. Als je in Friesland bent is dan wordt van een kunstleven, dan mag je eigenlijk alles wel kennen, hoor, dan rest het gewoon net. En het leidt wel in was verlengde. Het is net zo dat ik bedoel, ik kom er mij bij, maar ik ben net in die zin, ik kan wel iets componeren, maar soms kan ik iets componeren, kan ik het zelfs in die spelen. Dus daar had ik dan weer echt een muzikant van horen. Kijk eens aan, jongen. Op 4 mei 1883 is de uitviering van het lied Arme Vissers in de Harmonie in Ljouwert. Het publiek is uit te schroeven en Hageman krijgt een daverend applaus van zijn stik. Maar de Ljouwerters houden de hoorn op knip en de inzameling misleert, zo blijkt uit de kranten. Maurice kan de kosten van het concert net eens betalen en rekt het letter dat hier failliet. Hij verhuist naar Amsterdam en een paar maanden later versteert ex zijn tweede vrouw. In een verneemd muziekblad schreeuwt de roer zijn werk, maar daarin geen woord over het stuk Arme Vissers. De pien is te grut en het stuk wordt vergeten. De zee slacht hiemjend in het sliek en op de diek stwarje holle eigen, verwielge oer de vrede wegen. De zee, die dwijs kwart hier, wat alles van mij wie. Het antwoord smoort in het wilde skom, ik jou neer weer wat waarom. Hij is waarschijnlijk geïnspireerd geweest door de Haagse stroomschilders van 100 jaar verlien. En dat de beelden die hij over Peerse schreeuwt, dat hij meer in Den Haag, leest als hier onder de Zeedijk. Dus ik ga mezelf de opdracht doen om het weer een beetje waarom te brengen naar het waard. En Peerses en wat ik van Peerses en de Fiscus weet. En ik van wat ik jij van Fiscus over hun, wat zij nou eigenlijk vinden van de zee. De oerhoer. De onverbiddelijke
Ja, het is echt een oerhoer. Het klinkt een beetje Freudiaans, maar ik weet dat visjes blied binnen als ze erop binnen, maar dat ze ook weer blied binnen dat ze er al binnen. Nou, daar zit wel een mooie parallel in. Allemaal los op boord, ja? Nou, daar ben we natuurlijk wel, daar ben wel denk dan denk van ja, daar ging ik wel een bij werden wel. Ja, hoe ging ik er denk ik, maar ik wil het liefste denkjes en nou ja, dat stukje, dat mist aan, ja. Ja, een gesprekje op school, hoe door de jongens er zijn en dat kiest later ook wel te heren, maar ja. Als ik wel dagen hoor dat je op zee is en dat je een heftige storm is en dat soort tost. Nou, dat zal ik wel eens kennen dat ik hier eens een keer net van zee kom. Mijn hart die had het al een keer gehoord. Hij had dat net thuis verteld. Dat we nog met het vorige schip weer dat en daar weer paak ik naar bij. En de lijn die net z'n vier waren, die volgens mij weer in de eerste of in de betierde maartijd. De lijn zit er verankerd, zie het stroom aan en nou ja, doe verhoren dat heel hard die nacht. Zwakke accu's, de motor gaat net starten en de ankerlier die weer net 100 punten, maar ja, dat had ik wel eens verteld. Ja. Dat had ik thuis nooit verteld, hè, maar en hier wat later door weer dat te sprake kwam. We hebben lang naspelen die jaren, ja? Heel lang. Die opvang weer er net, die moest het zelf redden. Dus we hadden het rampenfonds over heel Nederland. €150.000 gewoon, 140.000 in die richting. En dat moest verdeeld worden. Dus dat weer verdeeld. Ja, de boeren zitten in de commissie en die in Verzeeman. Maar dat wisten die ervan. En dan zie je het bij meester Seurenbroek. In de openbare squalen, daar waren die het verdeeld. En dan zie je de man met grauwe sigaren die het verdeeld en de vrouw die stiegen uit. Ja, dat is weer een toestand. Maar dus het geld kwam ik net echt bij de meeste... meesten. Net terug te plakken, want die kreeg daar, die kreeg €1, die kreeg €1, die kreeg €25. En als hij werkte bij, die kreeg zoveel minder. Maar ben weer echt een toestand, want ja, die kreeg echt maar een paar cent. Mijn haar mooi kreeg blijft €1 werk nog wel. Nou ja, ja, het weer een drama. Aan het begin van de 20e eeuw maakt het Maurice Hageman nog één keer een grote tour door Nederland. Ik zet er uiteindelijk met het schreeuwen van zijn memoires. Het is hem net miljoen om die uit te maken, want in 1906 verstiet de muzikus in Nijmegen. Ik ga op zoek naar die memoires. Zoe nog schreeuwen haar hoe die misleiding in jouwt. Er is niet meer hoe te vinden. Ik kom bij de archieven van zijn zoon te lonen, Maurice junior, Richard en Felix. Maurice junior wie de oudste en rekken al in 1926 wij. Zijn broers Felix en Richard verstoren in 1966. Daarna rint het spoor deur, want ze hingen alle drie geen baan. Het nieuwsgierigst is het levensverhaal van zoon Richard. Hij emigreert naar Los Angeles en kiest daar, krijgt al zijn heid voor een carrière in de muziek. Hij wordt verneemd door zijn muziek van films van John Wayne en Henry Ford en wint zelfs een Oscar. In Gwon-films speelt het direct mij als acteur. Shares of Atlas International Copper at $100 a share. The man must be mad. And now he's dickering for 1,000 more at 50. The stock is worthless. It was, but not now. Look at this. New low discovered at Atlas International Copper Mines. Na lang ziekjen kom ik erachter dat een acteur uit een van de films, The Great Caruso, nog libbet. Het gaat om Harry Carey Jr., een westernfilmster uit Californië. Hij had zelfs nog zongles van Richard, zo kom ik te weten. Maar nog voordat we een interview opnemen kunnen, komt in december 2012 het bericht dat de acteur verstoren is. En daarmee rekt het ook de ziektocht naar het verhaal achter Arme Vissers en de componist op die spoor. Het enige dat nou nog te lippen maken werk in, is dat muziekstuk zelfs. Ik denk dat we het knap dienen hadden. Ja. We hadden wat in was koud, we hadden heel grote herhellings eruit halen. En ja, de tekst is natuurlijk oorzet, dus het is ook een beetje textueel, een beetje oors. En Klaar en ik hebben een puzzel geweest. En die oerzetting is weer opnieuw
op de melodielijnen van Maurice Hageman zetten. En dat wie wel een hele leuke puzzel. Ja. En dat het dan slaagt, dan jouwen wij elkaar de hoorn. En dan zeggen we, nou, die hebben we. Ja. De uitviering van arme vissers in 1883 wie een mislering. En dat wie net alleen nog van Maurice Hageman wrang. Het is tegelijk ook een onafsletten haatstik in de skiertnis van Peerses Moddergat. Ik kom bij de muzikanten oerien om het stuk als eer betonen om de componist op een nij uit te vieren in het kerkje van de Dwarpkes. Het plak dat een nijteens onder meesken dat het stuk van wie nog altijd libbet. De zee slaagt iemand in het sliek. En op de diek stwaar je de hallen oer de wegen. De zee die alles wijs wordt hier. Wat alles van mij weer, alles van mij weer. Het antwoord, raast in het wilde skom, ik jou neer wat waarom. De zee slacht iemand op de diek, in het sliek is alle triest verlen. Onleig katen golend ben, in giftig skom, komt hij verom, komt hij verom. En